Ja, dat blijft altijd spannend, vind ik. Ja, dat al. Want het is natuurlijk even een oorervaring als 10 centimeter is. Hè? Ik heb de laatste jaren nog net zo kort meemaken. Het is dus koud vanmorgen op de Riepsjerkster polder. De luids oorl centimeter ijs, meer zal het grif net wezen, maar het houdt wel. Op zich is het heel mooi. Maar ja, een beetje, ja, het is een beetje met de technisch kaatsen, een beetje evenwicht houden, een beetje vaart houden. Ik denk dat ze wat een beetje breder rieden moesten. Maar als het gewicht goed verdelen hoe het is. Ik ben net te volle, want als je dan omdonderen, dan heb ik wel een probleem. Nou. Gewoon mensen nemen het gevaarlijk dat de man nou al rieden willen. Zelfs vinden ze net dat ze het gevaar op zich toch al saboteert het ijs op te gaan. Ja, we rennen wel risico, maar we kunnen je net versoepen. Ja? Dat valt je wel taal. Dus dit net zo volle water en weer weer de poorten. En ze zijn zelfs nog droog. Dat, ja, zo bij het gaat het jood. Noffelijk rieden en de forten droeg houden. Dat liep het doel jood voor de man. En dat slag het aardig. Ik ga de voeten droeg houden, ja. Tot nacht al wel, ja.